Wat wij uit hebben vakantie. Wat Pakers leent het voor de nieuwe keuken. Wat men woont het in de loterij. Hoeveel second chips wij in de week eten. Waarom het we net in het sjerken wien. Waarom zie we even in de caravan wennen. Dat bordman in de stegen pissen. Dat team en een vrouw uit een boekje had. Harde de hasses. Dat moest net zitten. Dat hoeft je niet te weten. Het nog niet maar te krijgen. Harde de hasses. Dat moest net zitten. Dat hoeft je niet te weten. Het nog niet maar te krijgen. Dat hij de ballen bij de spaarkracht had. Dat zie je bij zijn jongen in de koffiemak had. Dat oeren nachts het bed vol miert en waardjes zwarte dak in oor slaagt. Harde de hasses. Dat moest net zitten. Dat hoeft je niet te weten. Het nog niet maar te krijgen. Harde de hasses. Dat moest net zitten. Dat hoeft je niet te weten. Het nog niet maar te krijgen. Waarom wij jongens dan meer naar boeten maaien? Hoe vaak heeft dominee thuis naar het huis gemoet? Dat Tina maar een Hollander tussen had. En dat zie je bij zijn ribben wie is kwijt is. Harde de hasses. Dat moest net zitten. Dat hoeft je niet te weten. Het nog niet maar te krijgen. De praaste loert. Ze kind die bij de spar wil jaren. De saus vol. Ze hebben zat gek met die. Harde de hasses. Dat moest net zitten. Dat hoeft je niet te weten. Het nog niet maar te krijgen. Harde de hasses. Dat moest net zitten. Dat hoeft je niet te weten. Het nog niet maar te krijgen.